Ja, Bart Laremans, volksvertegenwoordiger uit Vlaams-Brabant. Halle-Vilvoorde is de laatste weken niet uit het nieuws geweest. Wij herinneren onder andere de woonafspraken van gemeentebesturen met verkavelaars. Erik van Rompuy van de CD&V heeft die gemeentebestuur dan in feite toch wel een mes in de rug gestoken. Wat is uw positie daarin? Wel, die woonafspraken zijn er inderdaad en wij steunen die, maar die zijn absoluut nog veel te beperkt. Hè. Die gaan over de verkavelingen rondom de gemeente, maar gaan niet over de kern van de gemeente, over de centra van de dorpen en van de verstedelijkte gebieden rond Brussel. Denk aan Stroombeek, aan Vilvoorde, aan Zaventem. En daar stellen we vast dat huis voor huis momenteel opgekocht wordt door anderstalige, door Franstalige allochtonen enzovoort. Er is een enorm snelle ont-Nederlandsing bezig. Ik geef maar één cijfer in een van de kranten gistermorgen. Een Vilvoorts immokantoor heeft vandaag 95% anderstalig cliënteel dat op zoek is naar een woning. 10 jaar of 20 jaar geleden was dat nog 10%, vandaag 95%. Dus het gaat razendsnel. En daar is een beleid tegenover te plaatsen. Men kan, als men wil, met de Vlaamse overheid, de gemeentebestuur, provinciebestuur, een woonpolitiek voeren, woningen opkopen, renoveren en daar Vlamingen naartoe trekken. Maar men doet dit niet. Men laat alles maar gebeuren. Zelfs met een Geert Bourgeois als minister van de N-VA voor de Vlaamse rand is er geen ommekeer, is er gewoon een beleid van dweilen met de kraan open. Wij vinden dat bijzonder, bijzonder spijtig. Ja, de N-VA is ook lokaal aan de macht, in Vlaams-Brabant, maar in Gans-Vlaanderen. Maken ze dan nergens het verschil? Wel, men vergeet dat inderdaad nogal eens te weinig, maar het kartel CD&V en N-VA bestaat nog voor 90%. In alle 5 provincies bestaat dat kartel. En in tal van een paar 100 gemeentebesturen zijn zij ook samen aan de macht als één partij. En wij stellen vast in Vlaams-Brabant dat zij niet het verschil maken. Toch niet de N-VA. In de provincie Vlaams-Brabant wordt geen Vlaamsgezind beleid gevoerd. Maar ook in heel veel gemeenten is er geen ernstige Vlaamse woonpolitiek. Ik geef het voorbeeld van Dilbeek, waar ze mee aan de macht zijn. Sint-Pietersleeuw, Beersel en Zaventem ook, waar Erik van Rompuy zit, waar geen Vlaamse woonpolitiek wordt gevoerd en waar men iedereen maar laat binnenkomen. Dat is gevolg dat in Zaventem op dit moment nog 34% van de kinderen die geboren worden, worden geboren in Nederlandstalige gezinnen. Dus amper 1/3. Dat is de realiteit. En de N-VA maakt daar dus inderdaad het verschil niet. Integendeel, de N-VA maakt eigenlijk de CD&V geloofwaardig. Men doet alsof de CD&V daar een Vlaams beleid voert, wat absoluut niet het geval is. En zeker nu de CD&V eigenlijk alles aan het uitverkopen is met de hanen vandaag, roep ik Bart De Wever op om te breken met die CD&V en om adieu te zeggen aan de CD&V. Want stel u eens voor, als men dat inderdaad doet en de Vlaamsgezinden die brengen de handen bij elkaar en voeren een gezamenlijke politiek en trekken samen naar de kiezer in 2012, dan is daar een enorme omslag mogelijk. Dan zijn die formaties veruit de grootste in die gemeente en dan kan er wel degelijk wat veranderen. Dat zou er eigenlijk moeten gebeuren. Ja, we zitten nu midden in, of op het einde van het grote BHV-weekend. Jean-Luc Dehaene zou in feite moeten geland zijn deze avond, maar ook blijkbaar speelt die aswolk hem ook weer parten. Ja. Het zou voor volgende week dan zijn. Ja. Wat verwacht u? Wel, ik denk de meeste mensen hier in de zaal kennen de Hanen. Dat is een man zonder scrupules, een op communautair vlak uiterst gevaarlijk man. En ik hou mijn hart vast. Ik hoop in feite dat hij mislukt, dat er geen akkoord komt. Want als er een akkoord komt, is het doordat de Vlamingen plat op de buik gaan liggen. En dus wij moeten dat verhinderen, want het gevolg zal zijn dat de greep van Brussel op Vlaams-Brabant zal toenemen, terwijl die splitsing echt bedoeld is om die greep te doen stoppen. En dus wij gaan alles moeten doen om de Hanen tegen te houden en te verhinderen dat er een akkoord wordt uitgevoerd. Ja. Wat moet er dan werkelijk gebeuren? Wel, zo snel mogelijk natuurlijk die kieskring splitsen in de plenaire kamer. Dat ligt nogal voor de hand. Daar moet niet meer over onderhandeld worden. Maar eigenlijk, als je de laatste 3 jaar gezien hebt, als je gezien hebt wat er gebeurd is, dan moet je toch tot de conclusie komen dat er geen communautair vergelijk meer mogelijk is tussen Vlamingen en Franstaligen. En we moeten dus niet alleen Brussel-Halle-Vilvoorde splitsen, we moeten eigenlijk gewoon heel België splitsen.
Ja, Bart, je had het er net al over de samenwerking die de V-partijen in feite tot stand zouden moeten brengen. Om natuurlijk ook die Vlaamse onafhankelijkheid te realiseren. Ja, de vraag is natuurlijk in welke mate zij dat echt menen. Hè? Luc van der Keelen heeft De Wever ooit eens ontmaskerd op de Franstalige televisie. En ik heb een citaat meegebracht. Ik denk dat dit ook echt het grote onderscheid is tussen ons en de N-VA. Een citaat deze week in Trouw, het Nederlands Dagblad. En daar zegt De Wever, mijn analyse is, laat België rustig verdampen tussen Europa en de deelstaten. Wel nu, dat is wat Karel de Gucht 10 jaar geleden al gezegd heeft. Dat is volkomen een verkeerde analyse, want dat betekent dat we ons nog jaren stap voor stap in dat Belgische moeras laten meezuigen. En ten tweede, en nog veel belangrijker, het is een kwestie van tijd. Het is werkelijk hoogdringend. Hè? Dus het hele immigratiebeleid dat nu ons wordt opgelepeld door de Franstaligen is bedoeld om Brussel en Vlaams-Brabant te ontnederlandsen. En men is daar volop mee bezig. En als ze nog 10 jaar voortgaan op die manier, dan zal het kernland van Vlaanderen, Vlaams-Brabant in grote mate niet meer tot Vlaanderen de facto behoren. En dus het is een kwestie van tijd. We moeten nu komaf maken met de Belgische staat. Ja. Om af te sluiten, Bart, jij kan vergelijken met een aantal vorige regeringen. Hoe schat jij de regeringen termen nu in? Wel, ik ben ongeveer 15 jaar parlementslid nu. Ik kan toch vergelijken met De Hanen, met Verhofstadt. Ik heb nooit een regering gezien, ook voor die niet, die zo weinig samenhang vertoonde, die zo'n afwezigheid had van project. Dat is een regering die eigenlijk als loszand aan elkaar hangt. Daar is geen enkele mayonaise die nog pakt. Dat is eigenlijk in droevig. En het is zeer treffend. Eigenlijk weergegeven in De Morgen van afgelopen donderdag. Een heel klein citaatje opnieuw. Ik heb het weer meegebracht om te vermijden dat men denkt dat ik zaken verdraai of wat dan ook. Het is een citaat van Didier Goswijs, voormalig minister van het FDF in de Brusselse regering, nu burgemeester in Oudergem. En hij zegt, weet u, zegt hij, meneer Leterme staat heel goed in zijn kostuum van eerste minister. En dat is eigenlijk de kern van wat er in dit land aan het gebeuren is. Hè. De Franstaligen die hebben de eerste minister een pak aangemeten en ze hebben hem dan op een piedestal gezet en gezegd, zie een keer de termen, zie een keer wat een schoon kostuum dat jij hier aan hebt. Dat is wat er gebeurt en dat is maar met één verhaal te vergelijken en dat is het verhaal van de kleren van de keizer. Hè? Dus Le Terme heeft helemaal geen kleren aan. Hij staat poedelnaakt. Hij heeft alles overboord gegooid waarvoor hij stond. Het enige wat hij bereikt heeft, is dat hij zelf premier is geworden, maar daarvoor heeft hij alles overboord gegooid. En we hebben dus een premier, maar een poedelnaakte premier. En ik denk, en ik ben ervan overtuigd, dat van die 800.000 kiezers er steeds meer en in de toekomst nog veel meer overtuigd zullen geraken dat de term naakt staat, dat hij niks verwezenlijkt heeft. En ik heb dan ook heel veel hoop voor de komende verkiezingen. Dank u, Bart. Dames en heren, dank aan onze panelleden. Misschien valt volgende week de regering over het BHV-dossier. Maar als Vlaams Belangers mag voor ons het hele Belgisch regime in elkaar stuiken. Zodat we eindelijk onze droom kunnen realiseren, een eigen onafhankelijke Vlaamse staat. Ik dank u.